zit er sowieso wel. Ja, en Daar past hij ook in. Nee, maar dat is voor morgen. Dat is voor morgen. Ja, ik plan het. Het huis zien, denk ik. Ja, dat is er niet van nu ligt. Ja.
Meneer, wordt wel geholpen. Het is alleen niet zo snel, hè? Dacht jij een aardbei? Wat we meer wat tekenen. Gewoon op recht staan. En lijken. En dan naar de... Temos 10. E fazem falta 7 ou 4 Ik denk dat ik een baby bananen lekker vind. staan en het is heel mooi weer, dus die zit hier. Ja, echt superleuk.
moet je erachter denken. Gerard Houtgreep was de eerste kunstenaar die bij het schilderen van kerkinterieur voor de blik gekomen. Dat geeft een opvallende bedoeling effect. Van de memorietafel op de linkerbijder van de toren zie je Altijd een hele hoop met Ja.
Leuk. Lijkt hem wel een beetje. Ik denk dat we toch wel even gaan doen. I've never seen this place in my life. How you get quiet when there's no one else around? The end went up.
Goed zien. Hola. Die zaak was nog lekker. Snap jij het? Snap je het? Nee, ook niet. Maar... Is dat like The holding hands in the shop. Vous avez des trucs en ivoire, tout à l'heure,
mooiste glazenwasser van Delft. Ik denk dat ze gewoon erin gelopen zijn. Het is niet per se.